de nacht zo, dus dan ben je een duister nacht. Is de nacht, zo weer een duister nacht. Zie de meisjes, stik op dag een feit op, ja. Zie de meisjes, ik heb nog een vriend op, ja. Met de jongens wordt de ganse nacht geschant. Met de jongens, de ganse nacht geschant. Maar het scherm is kriegen geen kans. Maar ik heb En bonjes tegen alle buren! ziet ze in een moed storm. Wel is een oog zo warm. Kom lekker manneke, breng me naar huis. Geef me je hanneke, want mama is niet toe. Kom lekker manneke, we gaan naar de hut. Naar de land is het allemaal leuk. En voor mijn klappen! Hop! Hop! Is de bal zo vol wie de volle pan? Is de mond zo vol in de volle bal? Is de romantiek dan het vaderbal? Is de rookman die maar niet aan de bal? Zie de meisjes weer op dat team vol leeg. Zie de meisjes weer, maar komt nog niet van leeg. En de jongens spullen voor de achter. En de jongens En willen dan gaan alle buren! dan zien ze in je moeder stoel.